Het christelijke Pinksterfeest had juist een jaar ten lietse 2000 mensen naar Wienjewoud lutsen. Bezoekers kunnen de Pinksterdienst in een grote tinte volgen. Ook is er een speciale dienst voor bijen. Het feest bestaat al meer dan 40 jaar en lokt dus een soort mensen naar het feestterrein. Ik vind het een mooie ontspanning en ik ben zelf ook van de Sjerkse afkomst, dus ik vind het een mooie uitdaging en je bent er even uit. Hè? En het komt tot je ta. Dus ik vind het wel leuk hier te wezen. Zulke dingen zijn wel heel belangrijk, zeker. Ik denk dat de wereld ook steeds juister wordt. Hè? En dat we daar een lacht in wezen maaien. En dat het zeker ook een bestaan houden mij. Dags die het trog in van het feest vaai, trog Jilt Pine en een tekwart om bestuursleden. Maar in een lietsere vorm gaat het dit Pinksterweekend dus wel gewoon terug. De organisatie vraagt bezoekers via een collecte om een financiële bijdrage. Ja, die hebben we absoluut nodig. Ja. En we zijn dit hier ook wat iepener over wat het al hier kost. En dat hebben we juist ook merken in de collecte dat er ook meer doen wordt dan oors in de collecte. Omdat mensen het zich oors eigenlijk net zo bewust zijn. Om het feest ook de komende jaren te garanderen is de organisatie nog heel tijd op zoek naar nieuwe bestuursleden.